Eerst is daar het succes op de Bregen, zijn tweede taststel. Door een prima kwalificatie zit Epke toch in de finale en gaat ervoor. En hoe? Het resulteert in een zilveren medaille, wielst brons het heest helbere liek het van Zonderland. Dat was gewoon een oefening die perfect rent. En in de kwalificatie weer het op dat moment mijn beste oefening. En nu vind ik het gevoel heb ik het weer getroffen, want deze oefening veel beter. En dan het onderdeel dat de grote favoriet is, de rekstok. Maar het gaat net zo best. Epke is als laatste en doet zijn oefening 4 van fout lees. Het goud liep het dan ook om zijn Noors voorbij te gaan. Wat dacht jij toen de oefening klaar was? Shit. Ja, dat dacht ik. Het was zeker niet zoals we voor ogen hadden. En dan bewijst hij weer zijn klasse apart met zijn moeilijkheid en wint hij alsnog. Want de extreem hoge uitgaanswaarde van zo'n bezwaardigt de Frieske turner toch nog het goud op het rek. Ja, ik kon echt helemaal niet inschatten wat voor Siebrug zou houden. Omdat we zijn bezig met oplossen, met die oefening net rint. Dus dat is een idee van hoe mooi die wie of hoe netjes. En ik hoop dat ik een podium kan houden. Maar ik ben bang dat ik het gewoon naartoe haal. Nee. En dan is het goud. Ja, ongelooflijk. Meer hoe de bijzondere prestatie van Epke dadelijk in Bopperslag.